Hoe kan je met Use onderhoeken en kaders in de tekening zetten? We starten Use op, we gaan naar onderdelen. Dan zie je hier dat je een onderhoek in de tekening kan zetten. En hier kan je een kader mee in de onderhoek of in de tekening zetten. Als ik een A0 selecteer en ik druk op Insert, dan kan dat niet. Dat is niet mogelijk in Model Space. Dus we gaan naar een layout. De A0 staat nog geselecteerd. Dus we kunnen hier het kader in de tekening zetten. Even met Page Setup. En A0 selecteren. We zien hier een viewport, die hebben we nu nog niet nodig, want het is nog een lege tekening. Dan gaan we naar onderhoeken. Dan kan ik onderhoek A, dus een gewone of een platte, in de tekening gaan zetten. Ik pak de gewone. En ik zet hem in de tekening. Dan heb ik een lege onderhoek. Je kan deze gebruiken en je eigen logo erin zetten. Ik leg later uit waar die onderhoeken staan. We selecteren de onderhoek. We vullen de naam in, testproject. Testadres, postcode is niet bekend. Elektrotechnische installatie. Even iets breder maken. Projectnummer. Status. Aanmaakdatum 01/03/2017. Dat ben ik. 1 op 100. Katnaam is 101. DWG nummer is E1. Nou, dit zijn alle revisiegegevens. Relatienummer. En het jaar. Als ik nu nog een tekening wil maken, bijvoorbeeld de verlichtingsinstallatie, dan kan ik dit kopiëren. Ik ga naar layout 2. Ik zet ook hier even het papier goed. Ik had ook de layout kunnen kopiëren. En ik maak hier verlichtingsinstallatie. En dan moeten we hier natuurlijk wel een ander tekeningnummer aanmaken. Nu hebben we in de tekening 2 onderhoeken staan. Hoe kan ik die tegelijkertijd aanpassen? Ik typ title block. En met title block kan je de onderhoeken, alle onderhoeken tegelijk aanpassen in de tekening. Als ik bijvoorbeeld nou het adres weet, Stationsstraat 25, en ik druk op edit, dan vult hij me hierin, maar ook op de layout die we als eerst hebben aangemaakt. Nu had ik een typfout gemaakt bij status. Dus tekeningsstatus, die moet ik aanpassen, maar eigenlijk alle twee tegelijk in de tekening. Dus ik ga hier naar, dat gaat dus niet. Hoe kan ik tekeningsstatus toevoegen aan het titleblok menu? Ik start Use Options. Ik ga naar onderhoeken en ik zie hier onderhoek attributen, dat hier tekeningsstatus niet bij staat. Dus ik vul hier tekeningsstatus. Ik druk op toevoegen. Nou staat hij er wel bij. Als ik hem nu afsluit en ik typ titleblok in, dan kan ik hier ook de tekeningsstatus wijzigen. Als het alleen maar een wijziging is, kan ik hem selecteren. Dan hoef ik dus niet het hele woord opnieuw te typen.